Een heel goede middag, dames en heren. Vandaag zijn we bij SciTech en spreken we met Sylvia van Hommerig voor de Maastricht University Challenge en de Limburg Innovation Challenge. Mijn naam is Sylvia van Hommerig. Ik werk bij SciTech Services en SciTech is een van de grote dienstverleners hier op het Gemmelotterrein. We werken ook daarbuiten. Wij leveren naar klanten in de procesindustrie allerlei diensten, allerlei services. En dan moet je bijvoorbeeld denken aan dat wij vergunningen voor fabrieken helpen schrijven. Dat wij ervoor zorgen dat de fabrieken en de installaties van onze klanten, dat die zonder incidenten, duurzaam, efficiënt en voorspelbaar mogen worden bedreven en mogen worden onderhouden. Wij willen heel graag dus voor die klanten zorgen dat zij de concurrentie voor kunnen blijven. En dat doe je natuurlijk alleen als je hier in Europa zit, dat je ook de nieuwste dingen leert toepassen. Voor ons zijn de mensen waar wij het werk mee doen het allerbelangrijkste wat we hebben. Dus wij doen het voor klanten met assets, maar onze belangrijkste assets zijn de mensen die bij ons bedrijf werken. En goed in contact blijven, met name weer met studenten die je wil interesseren van hey, wat doen wij, maar ook om beelden op te halen van wat hebben zij voor ideeën en hoe kijken zij tegen dingen aan. Dat is de wisselwerking waarom wij graag met die challenge meedoen. Wat verwacht u of waar hoopt u liever gezegd dat de studenten mee aankomen? Met welke ideeën of welke projecten? Nou, ik laat me eigenlijk het liefst verrassen. Ik heb wel alles geopperd. Iets waar ik bijvoorbeeld zou kunnen hopen is dat ik een soort tikkie-app wel zou willen. Wij doen diensten bij klanten, zoals ik zeg. Maar soms vragen klanten ons ook van, goh, we hebben nou een probleempje in de avond of met kerst. Kun je even komen? En wat je dan ziet is dat het proces van hey, we sturen netjes een offerte en we verrekenen, dat gaat dan allemaal niet goed. Nee. En zo'n soort tikkie-app van ik kom langs. Goh, ik ben nou bij uw klant en ik ben vanaf dat tijdstip daar, voorrijkosten en ik heb zoveel uur gewerkt. Mogen we daar straks een rekening voor sturen? Ja. Dat zou ik wel iets heel leuks vinden. Nou, doe vooral iets waar je lol van ziet, waar je een goed gevoel bij hebt, waar je helemaal voor wil gaan. En ja, ik geloof heilig dat meedoen aan dit soort challenges niet zozeer alleen is om het uiteindelijke doel wat je bereikt. Ik kan me voorstellen dat het heel mooi is als je een hele leuke start-up er uiteindelijk mee zou kunnen starten. Maar ik denk het proces, andere dingen leren dan wat je juist leert van gewoon het studeren. Dus hoe werk je samen met zo'n groep? Wat is jouw rol daar als persoon in? Jezelf beter leren kennen. Misschien inzicht krijgen in ben ik iemand die creatief is, hoe goed ben ik onder stress. Volgens mij zijn dat dingen die ik studenten heel erg van harte gun om daar aan te proeven.